DAIKIN Europe Group a happy anniversary. Make a video and send it via the chat box. That's exactly what the effect is on me. Of course, the beautiful people that came to visit us. Vanuit Oostende in België, het Greatest Golden Celebration Event. Een spetterende avondshow ter gelegenheid van de 50ste verjaardag van DAIKIN Europe. Wij kijken vanavond... 50 jaar, dames en heren, dat is een gouden jubileum voor die 50 jaar. Hip, hip, hip. Ja. De sfeer zit al goed, dat is heel belangrijk. Don't speak Dutch. We have provided headsets with a translator. Ladies and gentlemen, today, as we stand here celebrating the 50th anniversary. Thank you very much for those empathetic words and recognition to everybody here in the Dome. We waarderen allemaal zijn woorden van dankbaarheid. Lieve mensen, deze feestelijke dag is eigenlijk al heel goed van start gegaan daarboven in de Corporate Dome. Want daar was er de Greatest Golden Radio Show. Een marathon-uitzending met geweldige muziek, hele interessante gasten en vooral ook DAIKIN Europe Group. Erika van Tielen en Jimmy op de Het was een werkdag. Echt honderden berichten. Van 9 uur tot 19 uur is 10 uur lang. Maar het is voorbij gelopen. Het was echt fantastisch. Oostendse garnaalkroket, maar het was heel fijn. Een wandelende batterij, maar ook al die fijne berichten. Meneer Tommelijn, wat een eer om u bij ons te hebben vanavond. Ja, een applausje, vind ik wel. Ja, meneer Tommelijn, dit jasje aan. Nee, meestal zit ik in de tribune te kijken naar de beste basketbalclub van het land. Filou, Oostende, landskampioen, 12 keer naar elkaar. Maar we hebben hier al van alles. Hello! Oké, de sfeer zit er al goed in. It looks very cozy. Mr. Togawa. Goedenavond. Laten we vandaag samen feest genieten van dit event. Aha, we are now moving on to Marisol and some of her colleagues at DAIKIN Air Conditioning Spain. Wij gaan naar DAX. Hola España! Well, Ella, we are also happy to be part of this amazing 50th celebration event. Is that here in Spain we are celebrating. I just can't wait till the day
jaar bij het bedrijf. Dat verdient een gigantisch applaus, denk ik. Wel, dames en heren, vandaag is een bijzondere gelegenheid voor mij, omdat ik hier zit, na 43 geweldige jaren van mijn... Rechterkant laat hij zo rijden. En we zitten met de linkerkant. Mensen hier beneden. En dan van boven. Ladies and gentlemen, we now turn to DAIKIN Air Conditioning Central Europe. Wij gaan naar Dassé. And if I'm not mistaken, we are going to the headquarters of Dassé. Ja, we gaan naar de hoofdzetel, located in a city that Mozart himself once said is full of music, culture and coffee. Ik heb het natuurlijk over Wenen. Good evening, Vienna. How are you? Good evening from Vienna. Good evening from Dassé headquarters to Ostende. We're doing wonderful here with my colleagues, watching the show. Dank u wel. Goedenavond iedereen, mensen van DAIKIN. Dank u wel dat ik hier vanavond mocht staan. En ik zou heel graag, gewoon voor de fun, wat een Dankjewel Robert. En misschien kan je intussen ook nog even hallo zeggen tegen enkele van je vroegere collega's in dit Afrikaans land. Jawel, wij gaan naar Nigeria. Hello Nigeria, how are you? Dank u wel. Het is zo'n over. Love shine a light in every corner of my heart. Let them shine a light in every corner of the world. Come on, everywhere. Shine a light together. Shine a light to light the way. Brothers and sisters in every little part. Let our love shine a light in every corner of our heart. Come on, see the lights. Shine a light together. Ja, volgend jaar is er dus een eeuwfeest bij DAIKIN Japan. Wat een vooruitzicht. Maar nu wil ik heel graag terug naar dit feest gaan. Want er staat iets heel speciaals te gebeuren. En daarvoor nodig ik heel graag Mr. Inoue en meneer Horelbeke uit. It's time for something very special. And I would love it if Mr. Inoue and Mr. Horelbeke would be so kind as to join me here in the front. Mr. Inoue heeft namelijk een prachtig cadeau. De sluier gaat eraf, dames en heren. Wauw. Ja, het is de hoogste berg in Japan. Kom ik even naar jou?
I wish to thank Mr. Inoue and the management for this fantastic present as a kind of appreciation for 50 years support to DAIKIN Europe. Thank you very much. Bedankt, Mr. Inoue. Ik ben er zeker van dat ik een prachtig... Ik dat naaf toch niet gaan verstaan. In Frans-Vlaams? Ja? Je weet dat ook. Dat is het niet. Kan u onderschoven. Zeg Frans, het is vandaag de 50ste verjaardag. Ja, good evening France, bonsoir François. Bonsoir, good evening the whole DAIKIN family. I invited Anna to share some bubbles to celebrate the DAIKIN jubilee. Ja, leuke touch of gold ook weer. Wat zou ik... I see a picture in a frame. I see a face without a name. Riding alone on an empty street. I call you. Love to be the blame. Baby, if you don't feel straight, I keep on trying. Like the sun, I'll be rising.
to Nigeria for your wonderful contributions. Voor jullie allemaal waard ter wereld ook nog één keer, dames en heren. Geweldig applaus! Transitare déjà dato, no?
DAIKIN op het Sportcollege met een 2 weken. Ciao kids, bye, thank you. Love you.